Zo, en dan is er zo'n spelletje van spin de bottel en waar het dus nog doen boven gaat. Het spel was toch al weglaten. Maar die was nog op een concert. Soul Sister was dat. En ja, geen vorm eigenlijk. Kevin die had dan de spin de bottel, kwam dat op doen. En die moest dan iemand van hetzelfde geslacht kiezen. Dat ze natuurlijk absoluut niet leuk vonden. En die weet dan de Michael op die. Michael! Maar dat was mijn beurt. Dat is iets zeker mijn beurt. Ik draai aan het fest en dat komt ook op te doen. De de opdracht was van geef een lapdance aan iemand van het tegenovergestelde geslacht in uw ondergoed. Ik dacht, shit, een lapdance. Ja, oké, lapdance staat, maar in uw ondergoed. Een lapdance zo, dat is gerust wel, maar ik ga dat echt niet zitten in uw ondergoed, maar die keer dat er dan toch ook al is, dus ik heb dat dan ook maar eens gedaan. En Lieke op mijn MP3, Lady Marmalade, een Moulin Rouge gevonden, met een Andy op de stoel gezet. Is er iemand goed mee? Kom on, Steen. Kom on, Steen. En dan, ja, eerst heel voorzichtig mijn kleren gedaan, want ja, dat was daar laat ik er niet verder over. En dan eerst beginnen zo rustig, heel voorzichtig te wiegen met een heupen en zo rond te wandelen. En dan natuurlijk op het slechtste moment, als je er zo wat in begint te komen, sta ik echt met mijn kont in zijn gezicht, komt mijn moeder naar binnen. Eerst wat je kunt voorstellen, een moeder op dat moment. En dat is van ja, zeg nu ben ik echt wel teleurgesteld in je. Waarom koopt jij nu elke week zoveel kilo wax? Ja.